Komt-ie. Na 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 na. Oké, midden klinkt goed. Ik ga hier beginnen. Luister goed. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Kom eens. Oké, hier zit goed. Midden. Ga midden even checken. Na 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 na. Na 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 na. Wauw, kijk, deze is ook wel goed. Ik voel dat hier heel veel mensen zijn. Ik wil heel veel stemmen terugkrijgen. Gaan we proberen. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Wacht, dit gaat zo meteen een fantastisch koor worden. Maar voor ik ga beginnen, wil ik meneer, wat was dat alweer? Achteraf. Dag meneer Bam, die zong van 94, die is ook op het plein. En meneer van 94, applaus voor meneer Bam, die zong 94. We gaan hem instarten, Just Me, we zingen voor vorig jaar, let's go!
een droom. Blijf altijd in jezelf geloven. Ook al is het klein of heel groot, hij is van jou. Laat me die handen zien, kom op. Na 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 na, kom op. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Kom op, zeg op. Na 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 na. Zuidoost bewoont al 40 jaar en trots